Welkom bij Extra Journaal, nieuws uit Curaçao, vers van de pers. En dit is het nieuws van vandaag. Minister van Onderwijs Marilyn Alcalá-Wallee heeft in een persbericht laten weten dat ze geenszins van plan is om leraren naar huis te sturen of hun salaris te verminderen en zo op haar ministerie te bezuinigen. Kort geleden heeft ze in een brief aan onder andere schooldirecteuren laten weten hoe de financiële situatie op Curaçao ervoor staat. En daarin vraagt ze hen mee te denken hoe er bezuinigd kan worden. Volgens de minister wordt er verkeerde informatie de wereld ingebracht. Afgelopen weekeinde is er door de verkeerspolitie van Montaña een grote verkeerscontrole gehouden tussen 20:30 en 20:30 's avonds op de Caminda du Vert Boy Nicolina. De controle ging met name om het rijden onder invloed van alcohol en het besturen van een voertuig zonder geldige papieren. Bij de controle werden 157 auto's aangehouden, waarvan 56 bestuurders een proces-verbaal kregen. 8 auto's werden in beslag genomen en 2 buitenlanders werden in hechtenis genomen omdat ze niet de juiste documenten konden overleggen. Het immigratiedepartement heeft zich over hen ontfermd. De hotelkamerprijzen in de buurt van Pescadera zijn niet verdubbeld, maar zelfs verdriedubbeld tijdens het aankomende Curaçao Jazz Festival, zo is nu al gebleken. De organisatie van het festival kan daar weinig aan doen, zo lieten ze weten. Door de vraag zijn de prijzen gestegen. De organisatie heeft geprobeerd hier een halt toe te roepen, maar zonder succes. Het is normaliter een rustige periode voor de appartementen- en hoteleigenaren en men maakt van deze gelegenheid gebruik om er beter van te worden. Ook dit jaar is er weer veel vraag naar kamers door toeristen uit onder andere de omliggende eilanden, Nederland, Suriname, Brazilië en de Verenigde Staten. De Centrale Bank van Curaçao en Sint Maarten is akkoord gegaan met de oprichting van een crisisteam die moet gaan zoeken naar een oplossing voor de problemen die er zijn voor internationale banken op Curaçao die dreigen hun service bij hun lokale banken te verliezen, met name Venezolaanse banken. Vorige week zijn er brieven uitgestuurd naar deze banken waarin staat dat hun rekeningen worden gesloten. Veel lokale banken willen geen rekeningen meer voor hen beheren. De banken vrezen voor boetes en sancties uit de Verenigde Staten. Franklin Girigori, de president van de internationale banken, is in gesprek gegaan met de centrale bank en hoopt zo tot een oplossing te kunnen komen. Ondanks alle pogingen die er gedaan worden om het Curaçaose hert te redden, valt het organisatie Carmabi op dat het aantal herten drastisch is verminderd. De oorzaak hiervan is het doden van de beesten om hun vlees. De herten worden gebruikt in stoofgerechten en zelfs voor de barbecue, zo laten verschillende bewoners op Bandabao aan de Extra weten. Het Curaçaose hert moet beschermd worden, aldus Carmabi. Het gaat hier om een endemische soort, wat betekent dat ze alleen maar op Curaçao te vinden zijn en nergens anders op de wereld. Vooral in Soto, Lagoon en Barber is het een traditie om de herten te vangen. Volgens inwoners zijn er nog zo'n 150 over. Carmabi hoopt dat dat er 300 zijn. De natuurorganisatie wil de bewoners ervan bewust maken hoe zeldzaam deze herten zijn en hoopt dat zij hun traditie opzij zullen zetten voor het voortbestaan van het Curaçaose hert. Vandaag gaat het Curaçaose voetbalelftal onder leiding van coach Vicentini beginnen aan zijn eerste wedstrijd in de groepsfase van de 15e editie van de CONCACAF Gold Cup. De wedstrijden worden in de periode van 15 juni tot en met 7 juli gespeeld in de Verenigde Staten, Costa Rica en Jamaica. De beste 16 landen uit Noord- en Zuid-Amerika en het Caribisch gebied strijden om deze cup. Curaçao is in groep C ingedeeld met Jamaica, Honduras en El Salvador. Vanavond speelt Curaçao om 7 uur tegen El Salvador in het Independence Park in het Jamaicaanse Kingston.
Oppositieleider Guaidó heeft het Venezolaanse volk opgeroepen om te protesteren tijdens het bezoek van Michelle Bachelet, de commissaris Mensenrechten van de VN. Deze week brengt zij een bezoek aan Venezuela. Guaidó geeft aan dat deze week beslissend is voor het land en hij heeft zijn volgers opgeroepen om de straat op te gaan en zo te voorkomen dat Nicolás Maduro de ernst van de situatie in Venezuela onder het tapijt kan vegen. De mensenrechten worden aan alle kanten geschonden. De afgelopen 3 jaren zijn er in de gevangenis 155 gevangenen om het leven gekomen door de barre omstandigheden. Guaidó wordt op dit moment erkend door meer dan 50 landen als de interim-president van Venezuela. Dit was Extra Journaal met nieuws uit Curaçao in het Nederlands elke doordeweekse dag. Tot de volgende keer.